Gewoon op een door de weekse dag stoffen bij de Vincentiusvereniging. En er werd een attent gemaakt door Druus. En Druus is geen onbekende, is de partner van Cor Linsen. En Druus werkt ook bij de Vincentiusvereniging, althans uit de vrijwilligerswerk. Want dat is ook werk, zeggen ze. Hè? Ja. Maar Druus zei tegen mij, dat is immers die loopt er al ooit. Toen werd Vincentius amper opgericht. Ja, 200 jaar geleden, maar je zit nog niet zo lang erbij. Maar toch al een jaar of 38, 39. Klopt dat, Mia? Ja, klopt. Helemaal. En ik vind het heel erg fijn dat ik het zo lang heb volgehouden. En dat je het nog volhoudt. Ja. Want je zit net voor aan in de 70, geloof ik. Bino. Tenminste, dan zit je een oud, een jong bloot meisje. Ja? Ja, over de 80. Dus, serieus, en dan toch nog elke week x aantal keer hier naartoe. Ja, maar daar blijft ze eigenlijk ook een beetje vitaal door. Dat is ook de boodschap die ik altijd zei. Dus ik mensen tegen mij gereden, dus midden 70, waarom rent ze nog overal achteraan? Dus ja, de bier blijven. Daardoor blijft ze ook rennen. Ja. Maar dat wil zorgen dat het een beetje langzamer gaat dan, zeg maar, 38 jaar geleden. Dus de Olympische Spelen werd niks meer. Maar ik ben blij met wat ik gedaan heb. Ja. Heel erg blij. Nu zei Truus dat je bijna altijd hier zit. Je zit eigenlijk een beetje, zal ik maar zeggen, de motor van Vincentius. Ja, de motor. Dubbel, motor en motor. Ja. Nou, Truus had het wel een beetje gelijk, maar ik denk dat ik nu toch een beetje ga minderen. Ja. Want daar hebben ze natuurlijk ook weer jonglui. Nou, dit is een oproep voor jongelui om zich ook aan te maken. Ja, dan moet je naar Truus kijken, want Truus is ook niet meer de jongste. Maar wat bedoelt je met jongelui? Ja, jong van leeftijd, lui die aan de slag gaan, die gaat voor anderen doen. Ja. Dat zou heel mooi zijn. Dat is een beetje empathie hebben voor degenen die hier komen. Ook dat moet ze zeker hebben. Dat is heel zeker. Ja. Ja, en nu vertel even over de Vincentius. Want toch heet het natuurlijk om, want Geer krijgt dat bloemke. En je zit natuurlijk het meeste hier, maar dat geldt ook voor al die andere dames en heren die op de achtergrond metwerken aan Vincentius. Dat is natuurlijk een geweldig goed doel. En je kunt heel veel u helpen. Vroeger deed ik nog de boekenweek bij je, de boekendag, dat deed ik nog samen met Harry Beurskes, jarenlang. Hè. En dat is binnenkort ook weer, of dat is nog steeds hoor. Ja, Harry Beurskes is er niet meer, maar een hele fijne voorzitter geweest. Ze is er heel blij met geweest. Ja. Dus, maar de boekenweek is nog? Die is nog volop. Ja. Dus er weer naar Burger ingeleverd. En hoe doet je dat? In de kelder. Nee, maar hoe doet je die boeken verkopen? Dat is op een andere plaats hoor. Ja, dat is op een andere plaats. Okay. Die hadden ook heel graag een beter en een nieuwe locatie. Ja. Nu werden ze in de kelder gesorteerd. Ja. Die moeten helemaal naar boven gedragen worden. Ja. Dan moeten ze verkocht worden in weer een andere ruimte. Ja. Dus het zou fijn zijn als die een blijvende locatie hadden. En wem moet die blijvende locatie hebben? De oproep. Ja. Dat is Vincentius, maar... Vincentius, maar het is niet zo makkelijk. Het mag ook allemaal niet te duur zijn. Want dan kent ze nog geen geld uitdelen voor het goede doel. Nee, dat klopt, inderdaad. Dus we hopen op de toekomst dat... dat er ergens een ruimte gevonden werd waar de beuk verzameld kunnen worden. Ja. En ook goed opgezocht en ook verkocht kunnen worden. De boervereniging, die doen ook het goede doelen, hè? Momenteel. Die hebben ook 2 verschillende locaties, wonen Zuid en wonen Limburg, waar die een shop vanop en een snuffelhoek hebben in de Vlonder. Ja. En ze ook voor u met een smalle beurs. Maar ik hoop dat die van de boervereniging loesteren. Die loesteren niet altijd, maar ik hoop dat die nu loesteren. Als die nu een garagebox over hebben voor de beuk, dan ben je al geholpen. Hè? Ja, maar een garagebox die moet ook voor bij beuk mogen niet te zeer vochtig liggen. Ik als uitgever weet, als ze iets langer in de maand ligt, dan kan ze de beuk weggooien. Nee, dat is niet de beste plaats. Maar goed, het woordje bestuurlijk, boervereniging in Remeun. Ja. Truus, bedankt voor de hint. Hè. Dat is assistent van mij vandaag. Ja. Goed, nu vertel even. Wanneer is je mag het even hier vanavond lezen. Wanneer kunnen de mensen hier terecht? Voor spullen te brengen? Voor spullen te kopen? Of te krijgen ze niet gratis hier? Want daar moet je een beetje voor betalen. Want het moet ook weer verleden. Ja, want het moet van die zelf zijn. Ja. Nou, ze kunnen ze brengen dus op de openingstijden van de winkel. En dat is op dinsdag, donderdag en vrijdag van 1:30 tot 4. Dan is het nog op maandagochtend van 12 tot 4. En dan nog extra op woensdagochtend en vrijdagochtend van 9:30 tot 11:30. En vooral niet 's nachts hier alles voor de poort gooien. Hoor ik wel eens zeggen, hè?
Dat moeten we ook even zeggen. Gooi dat nu niet voor de poort, breng dat nu gewoon uit stort. 2 keer per jaar kunnen ze de gratis zeer. Dat ben je ook even kwijt, hè? Ja, dat klopt. Maar ik vind wel dat de gemeente erg veel begrip heeft. Toch? Ja, dat moet ik zeggen, want het groeit hier. Ja. Dat zeg ik toch wel steeds bij, het groeit. Nou, dat is fijn dat het ook eens gezag werd, hè? Goed, en wanneer kunnen de lu gaat kopen? Op welke dag zijn dat? Nee, ja, dat zijn dezelfde dagen op dinsdag, donderdag en vrijdag. Van 1:30 tot 4. Ja. En de lu vinden het die heel gezellig. En maar toen best ook een strolende tante, moet ik eerlijk zeggen. Dus als toen hier, wie is toen al zo lekker dat vertelt. En toen zegt best die 38 jaar. En dan zegt, ik wil jong lu hebben. Ik wil een keer de boodschap doorgeven. Stekske overdragen. Minder doen. Ja, gelukkig. Ik geloof dat. Ja. Maar je wilt ook ooit een keer 80 weer, hè? Oh, ja, daarom. Ik kan het niet meer omdraaien, dus. Nee, vroeger kostte dat omdraaien. Toen werd het altijd heel veel... Oei. Dat komt goed. Maar het bloempje ligt klaar. Dat gaat voor even aan Truus vragen. Truus, pak het bloempje. Symbolisch aan Mia. Voor alle mensen van Vincentius. En voor over iedereen die daar gebruik van kan maken. Die een gelukkige dag heeft erdoor. Want dat gebeurt natuurlijk ook. Is niet, die bloempjes, die komen van die... Niet te hopelijk heel lang, hè? Dat is voor iedereen. Zo gezegd. Dat is een hele... Die komen van Dedemen aan de statie. Dedemen, de jongen heet Ummer. En die heeft al die prachtige bloemen. En wie verzacht het is voor iemand die 38 jaar actief is. Ja, hij heeft er natuurlijk de beste bloemen. Dat bedoel ik. Geweldig. Mia, Ja. geniet ervan, hè? Maar Truus, dat is ook zo'n hartelijke tante. Ja, maar dat bedoel ik nu. En Truus, dat is een jurken of gaat jonger als ik, maar je bedoelt nog jongeren, nog meer jongeren die eigenlijk hierachter staan, allemaal van die meisjes van een jaar of 8, 9 te helpen. Zo. Van die bloempjes. Van die jonge bloempjes nog, maar je wilt nog jongeren. We eten nog een stukje vlei dadelijk. En die vlei is, dat wil ik ook even zien, beschikbaar gesteld voor dit, let op, Bakkerij Heerschap. En die zitten bij de Albert Heijn op de Slaghoestraat. En die hebben gezegd, een kreumelenvlei, want die wisten dat Mia geen kreumelenvlei had. Zijn grote stukken, klein stukken, dus we pakken dus dadelijk een lekker stukje vlei. We danken door Bakkerij Heerschap voor, maar we bedanken ook even DDM. Maar we bedanken eigenlijk ook allemaal die bij Vincentius werken. We hebben het ook eens, hier even, ophalen. En iedereen die het beschikbaar stelt voor het goede doel. Want ik weet uit het verleden dat je heel veel u echt weer aan de gang hebt geholpen met Vincentius. Dat is ook zo. En nog, kijk maar eens met de fietsen. Dat is ook heel belangrijk. Fietsen, vertel. Die fietsen die hier neven boete staan, die, dat is eigenlijk voor lui, ja, ook lui natuurlijk die het minder hebben. En die kinderen die moeten naar school. Ja. En die kunnen hier dus voor 10, 20 euro een fiets krijgen die helemaal opgeknapt is. Helemaal in orde. Dus dat die kinderen naar school krijgen. Ook immers de werkheid pas. En dat ook, ja... Geen geld heeft voor een nieuwe fiets, dat kan niet aan een vervoermiddel komen. Ja, en die dan toch op een bepaalde manier zich kan vervoeren om bij zijn werk te komen. Dus wat dat betreft... Kom hier, dat je meldt. Ja, dat vind ik Geweldig mee. ik vind het wel een geweldig doel. Truus heeft ze fijn dat ze Mia heeft aanbevolen. Dat is ook geweldig. Mia heeft wat oproepen gedaan. Maar heeft het alles gezegd wat toen denk je, is het vergeten? Want ja, de aanreg is slecht. En ik vind ze even zo... De aanreg is slecht. Dat betekent dat in dit gebouw, dan moet je gewoon gedaan een tijdje koffie kunnen drinken. Ja. En dan denk je, als er immers toe is, misschien een aanreg heeft, omdat er een nieuwe keuken krijgt. Die nog goed is. En vooral de kraan is slecht. Ja, dat hebben we dus een man van nodig die een beetje kind hobbyen. Ja, maar er zijn er zat die loodgieters in en die s'avonds hobbyen. En waarom zullen die niet als vrijwilliger voor het goede doel gaat willen doen? Ja. En dan als er nog over de paskamer. Zakjes, daar hangt ongehalve hok. Een paar flinke kapstuk. Die hebben we reduk voor de verkoop. Ja, luister, ik kan misschien wel boren, maar ik heb niet het goede boor. En ik denk, dat moeten mannen doen. Dus een heilige persoon die even nog denkt, ik gewoon even bij Vincentius helpen aan een passende paskamer, waar ook heukjes hangen. Nee, ja, want als ze zich omkleedt en dan pakt zich een paar kleren of truien of boksen, dan moest die gereden toch ophangen. Dan kan ze daar eens op een grond smeten. Dat is me hartstikke overtuigd. Beste nu, dat was het weer voor deze week. Heb je ook een tip, net bij Truus, om te zeggen, bij mij in de buurt is immers dit een vrijwilligerswerk duidt. En dat een bijzonder meneer duidt, laat het dus weten.
Je kan dat laten weten aan iemand die met u samenwerkt, in dit geval wie Truus. Maar je kan dat ook gewoon laten weten aan mij. Of aan gewoon Roermond Nieuws. Want die zenden het doet. Dankjewel. Op televisie, hè. Goed, hartstikke bedankt. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.